Koekeloekoe. En kipjes zeg. Tok, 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 tok. Dat mag niet aankomen, hè? Ah, kijk, kapotje. Oh, voorzichtig, hè? Voorzichtig. Gaat je stuk. Ja, wie is kip? Wie is de kip? Nee, dat is de kip. Dat is een kipje. En de kip zegt. Tok, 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 tok. Gaat kapot. Neerzetten. Sorry. Oh, oh, oh. Nee, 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 nee. Het haantje zegt. Wat zegt het haantje dan? Het haantje zegt. Koe, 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 koe. Koekeloekoe. Koe, koe, koe. En wat zegt het eendje dan? Kwak, kwak. Kwak, kwak, kwak. Eentje. Kwak. Kwak. Een hondje zegt. Waf, waf. Waf, waf, waf. En poesje zegt. Miauw, miauw, Ja, miauw, miauw. miauw. Goed zo. En de koe zegt. Koegel. Boe. Het varken zegt. Wat? Of water. Ze willen denk ik iets lang. Hoe ben je? Oh, je wil water. Kom maar. Kom maar. Kom maar, hou vast. Hou vast. Hou vast. Bloemetjes water geven. Hier. Hele mooie bloemetjes. Hou vast. Die kant. Die kant. Kom eens. Nee. Ja. Hou vast, hè. Goed zo. Goed zo. Bloemetjes water geven. Goed zo. Die ook. Ja. Kom maar. Dat is lastig, die is heel hoog. Hou vast. Hou vast. Nou, daar is er al aan toe volgens mij. Nou, Lexie. Kom maar. Hou vast er. Goed zo. Oh, je zijn er heel hard aan toe. Samira. Oh, allemaal water. Water, hou vast hè. Ja, hou vast. Goed zo, op die kant. Oh, mooi hoor. Oeh, dit is water. Lekker smeren hè.